Priya un feliz e do dia, Pablo. Conta bem. Bom, dank. É ganador de Ayaka de Ouro de ano 2024. Como se sentiu? Bom, feliz. Want het was iets heel belangrijk voor mij. En ook dat je voelt dat je hebt wel gewonnen, weet je. Vanuit het hard werk van Ayaka maken. Pauw henne ja, maar bo ben de Ayaka de Oro, bo gaan Ayaka de Oro. Ja, voelt het wel goed. Fijn. Oh, Priya, mi prome pergunta na no? Ta bonota io di Corsao, bonota Arabiano, bonota Boneriano. Die una bota eigenlijk oorspronkelijk. Ik kom uit British Guyana. Ligt in de buurt van Suriname, Zuid-Amerika. En ik woon al in Nederland 28 jaar. Ben ik getrouwd met een Antilliaanse man. Ik heb wel een gezinnetje met 2 kinderen nog erbij. Een meisje, jongen. En mijn man. En ja, we praten papimens. Want we zijn een gezinnetje Antilliaans. Maar ik ben 100% Hindustan. Maar ik heb alles geleerd van het Antilliaanse eten en doen wat ik hou van. En ik maak alles van het eten van Curaçao. Ik ben ook vaak op Curaçao geweest. Vind ik wel heel leuk, mooi. De combo assim tra Ayaka. Ik had mevrouw die had een workshop bij mij gedaan. En toen ik ging even kijken hoe hun ging meedoen. Maar ik had niet de hele les gevolgd. Op een gegeven moment, hun waren klaar met de les, waren ze weggegaan. Toen dacht ik van, oké, ik wil zelf het even uitproberen. En op een gegeven moment ging ik mijn eigen Ayaka uitproberen. En was het helemaal gelukt. Ik heb mijn man gevraagd, kan je wel alsjeblieft proeven, want jij bent 100% Antilliaans. Toen hij heeft het gegeten, hij zegt het is heerlijk. Toen heb ik had toch mijn twijfels aan hem. Ik bel mijn schoonmoeder, mijn schoonzus en die waren gekomen. En die heeft wel gegeten. Die zegt, Priya, het is heerlijk. Als Antilliaan, wij zeggen gewoon doorgaat zo maken, we gaan het verkopen. En toen waren we 3 jaar nu verder, gingen we hard verkopen elke jaar. We verkopen in Nederland, binnen Nederland, buiten Nederland. En bepaalde plekken bezorgen we ook allemaal. Zoals ik zeg, van zelf even uitproberen, ben ik wel blij met mijn resultaat. Want daar ben ik nu zo ver gekomen, Ayaka de Oro. En dan, ja, mijn eigen wordt heel goed verkocht. Ben ik trots. En er is heel veel mensen hebben me gevraagd, wat is het geheim van het Ayaka maken? Kiko da es secreto di Ayaka. Het is heel veel liefde ik zet erin. Want ook als het geen Ayaka is en je maakt ook een gerecht, als je doet het met liefde, smaakt het altijd goed. En bij mij merk ik, als ik werk alleen, en ik werk ook alleen, ik maak duizenden Ayakas alleen. En het is het tijd dat ik zet erin het liefde. En daarmee ben ik blij, dat is mijn geheim eigenlijk. Want het ingrediënt die hoort bij een Ayaka te zijn, ik gebruik wel, maar ik doe ook andere ingrediënten erbij. Maar toch, het is het liefde, hoe je het maakt. Kiko lo bisa te ingrediente de más importante, más clave di Ayaka. Wel, liefde. En als een Ayaka heeft geen anato erin, want het kleur van het Ayaka. En ja, dat kip moet het wel hebben smaak. En het blaadje is ook een heel erg... de blaadje speelt een hele belangrijke rol in een Ayaka. Want als een Ayaka zit in een blaadje 2 weken lang, dan trekt hij wel het lekkere smaak van een Ayaka. Je kan niet vandaag een Ayaka maken en eet het vandaag, want dan smaakt hij niet als een Ayaka. Maar als je maakt een Ayaka en laat het staan 2 weken en dan ga je terug, dan merk je het verschil van, oh, is het wel lekker, want dan trekt hij dat bananenblaadje smaak erin. En ook als mijn Ayaka wordt gemaakt,
Ik kook het voentje wel. Dan ga ik klaarmaken. Ajakas. Dan ga ik het weer koken voor 20 minuten. Dan laat ik het altijd afkoelen. Zoals mijn cliënten koopt mijn ayaka. Hun heeft weinig werk. Want dan is het dat ze kan het alleen pre-cooked kaba. Ze kan het alleen nog een 15 minuten, 20 minuten. En als je een ayaka kookt voor 15 of 20 minuten, zorg ervoor dat je gaat eten. Laten staan voor een 2 minuten. Als je gaat eten. Want als je doet een ayaka van de water net open, dan eet het plama. Maar als je laat staan, dat merk je zelf, want je hebt het wel gegeten. Hij doet wel iets. Klopt. Dus na eigenlijk op de finale die periode die ayaka kon bij eigen. En dan bij Hopi Bong en het in Hopi bestelling, die wordt in januari gemaakt als ik pas met vakantie terug. Want vanaf 8 januari kan je weer ayaka krijgen tot 1 januari. Want dat is een hele hoop mensen is in de wachtlijst. Dus toen staan ko no allogra pahanya pa fini dezembro aqui januari toen chance zijn. No, nós não visa assim, não a compra acaba, então não que, mas para januari or maybe back. Want moet even eruit, want I need the holiday. Priya, masha pa bien. Como ganador de ayaka de oro de 2024, então lo mi bisabo alvast feliz dia na de fiesta. Ja, dankjewel en voor jou ook met het gezinnetje. En ja, je weet nooit, zie ik je weer volgend jaar bij de Antilliaanse kerstmarkt. Ik denk van wel. Ja.